je binnen. Als eerste van harte logbeest, ik zelf met een jonkje famke. Hoop je dat je goed gaat en dat ze zonder al te volle zware grut worden met je. We zijn hier in het geboortebos van Westergeest. Bettenbosk in de G. Friesk, zeg maar. Je plant je wel hier en hebben een bijeenplant voor de baan die geboren ben in Westergeest. Dit hier hebben we nu een biem, dit nu een baan. Een beetje gemeen, hè? Dit is begonnen in 1996. De eerste 96 ging de eerste bijeenplant. Dus toen hadden ze dat hier al erop gezet. Dus er staan er al wel een paar BM'tjes. We zitten nu op 243 BM, mag ik het goed hebben. We hopen we horen hier de 250 de BM-plantje kennen. Het is hartstikke mooi. En ook als de besturen van de plaatselijk belangen door het waren juist van, goh, wat een leuk initiatief hebben daar in Westergeest. Nou ja, het is elke keer weer er van dat we dit hier bijeen gaan.